Goejoen, het is Tongetje, zo'n 20 oktober. Dit is het Boppenslag Café. Mijn Joen on tafel. De man die het graag naar de Olympische Spelen van Londen tafel. Turner Epke Zonderland. En de man die hem daarbij begeleiden mat, zijn trainer Daniel Knibbeler. En het publiek, dat binnen de turnsters van gymnastiekvereniging Ljouwert. Geef me de G. G. Geef me de V. V. Geef me de L. L. Als je hoort bij GVL, zing dan mee met deze yell. GVL. GVL. Woe! En je had misschien al zitten, jongen, tussen het publiek. De man die dat jinnige net mooi zong, de flits van Volksgeren, Wout Zielstra. En wat hij van nijs het, daarover letter meer. Maar de haardgast van de Joen is vanzelfs Epke Zonderland. Epke Zonderland had vanzelfs geen introductie meer nodig. Hij is, zo staat er gewoon, de meest verneemde Fries van Nederland worden. En zo nou en dan komt hij haast je wenkamer in. Epke wordt sponsoren door Randstadelijk Koksportief Intermat en de natuurlijke producten van Zie. Daarnaast is hij ambassadeur van de Ronald McDonald Hoeve, is hij vaarletvlochting, maar geen doping. Daniel Knibbeler, en dat is zijn trainer, werkt het zo'n 2005 als coach bij Heerenveen. Zelfs had hij turnd. Op zijn 14e zit Knibbeler bij Sportstad Heerenveen. Maar dan al is de 4-jongere Epke beter. Een grote turner wil Knibbeler net. Hij is meer geïnteresseerd in skateboarden. Na het Grafisch Lyceum wordt hij benaderd door Gerard Speerstra en zij wordt hij coach bij Sportstad Heerenveen. Na de breuk tussen Epke en Speerstra wordt Knibbeler jonken vrijwilliger bij de brandwacht, de trainer van Epke. Epke is Europees kampioen en pakt 2 keer zilver op een vrouwenkampioenschap. Op het laatste WK gaat het likwijls even mis. En nu staat hij voor een onwisse tijd. Om hem te plaatsen voor de Olympische Spelen moet hij hem concentreren op net 5, maar op 2 ringen. De grote vraag is nou, steert Epke voor een Mission Impossible? Maar ach, slag het er net, dan kan Epke altijd nog model worden. Erotisch getinte foto's, de best oerstabliert mooi. Heren, welkom hier in het Boppenslag Café. Epke, ja, het is nou haast 2 weken na het debakel, mag ik het zo nemen, in Tokio. Hoe is het maar die? Ja, opvallend goed eigenlijk. Opvallend goed? Ja, want ik hier natuurlijk vlak na de wedstrijd ben ik behoorlijk aan het balen. En eigenlijk in de week en de week al langzaam weer aan het vooruitdenken naar het volgende doel. En, dus een meerkamp turnen voor het test-event. En eigenlijk deze week gaat het nog best wel goed eigenlijk, maar de opbouw ervan. Dus de omstandigheden gaat het goed. Ja, want op dat WK in Tokio, daar moesten ze een medaille halen voor definitieve plaatsing voor de Olympische Spelen. Want dat is vanzelfs voor het ultieme doel. Daar waren ze uiteindelijk 5e. Maar die domper heeft dus nou al redelijk verwerken. Ja, op zich wel. Ja. Het is gewoon, het is al gebeurd natuurlijk, dus daar kan ik niks meer aan het van. En nou ga ik gewoon voor het volgende de mogelijkheid die ik nog heb. En ik heb bijvoorbeeld gewoon een goed gevoel door. Dus dat scheelt ik heb net die angst in het voorop van dat het net, misschien net gaat lukken. Ik denk gewoon van nu dat het lukt en ik geef er mijn uiterste best voor dan. We moeten ervoor te zorgen. Ja, Daniel, dat is typisch Epke. Knop om en we gaan er weer voor. Ja, hij is een paar dagen weg geweest met zijn vriendin en hij heeft blijkbaar zijn hoofd goed leeg kunnen maken daar. Want hij kwam hartstikke enthousiast weer de zaal in en begon eigenlijk gelijk op alle 6 toestellen. Ja, want hij is een paar dagen naar Insel geweest, dan komt hij terug. En dan zijn jullie afgelopen weekend weer begonnen met trainen. Ja. Maar heb je dan nog wel een beetje te maken met de naweeën van Tokio? Nou, dat viel me alles mee. Zeker van hem uit. Er was gelijk de blik vooruit. Het is eigenlijk alleen de media die er regelmatig op terugkomt. En waardoor we weer even eraan herinnerd worden. Maar is dat vervelend? Nee, het valt mee. Het valt mee? Valt mee. Maar wij hebben liever de blik vooruit, ja. Ja, toch is het programma er wel om ook een beetje terug te kijken, helaas. Want de bewuste oefening van in Tokio, heeft hij alweer waarom, jongen? Ja, net al te vaak, maar ik heb hem een pikken waarom. Ja. Oké, nou ja, ik stel voor dat we nog een keer doen. En we hebben hem in 3 stikken, hebben hem opknipt. En laten we eerst naar het eerste gedeelte. Dat doet alles nog eigenlijk mijn fleur en vaasje weer. Precies. Nu moet hij het gaan doen. Het begint in gemengde greep. Endo spreiden, hele draaiende ellegreep. Dat is goed. En dan gaat het nu gebeuren. Komt de Cassina, de dubbelsalto gestrekt met hele schroef. 1. Ja, zit goed. Koolman. Ja, zit ook goed. En hij gaat door. Hij heeft de combinatie.
Ja, de commentaarstem van Hans van Zetten. Hij was behoorlijk enthousiast. Ja. Ik moet zeggen, doet ik van de televisie ziet en ik zeg dit. Ik dacht, potverdikke, dit wordt hem. Wat heeft het ook voor gevoel op dat moment? Of kist hij net er nooit denken? Want dan heeft ik in de gaten van, ja, die combinatie, daar gaat het aan zo'n om. Ja, nou, ik weet, dat wist gewoon op het moment dat die landing is, maar dan is het pas clear. Dus op dat moment wat het dan door de heen gaat, is inderdaad een groot obstakel in het begin van de oefening. Die gaat goed, dus natuurlijk, en hij zegt wel zo'n een kick krijgt van yes, dat is clear en nou het volgende. Dus de mis meteen weer terug. De kerst net te lang bloed denken aan dat succes is. Maar. Nee, er is heel veel over gesproken hè, in de aanloop. Ook die combinatie, de Cassina en de Koolman, die we dus net zagen. Die uniek is in de wereld, die alleen Epke kan uitvoeren. Op dat moment dat het lukt, want dat komt heel precies. Hè, en dan moet ook met de rechterarmen moet je dan weer alles opvangen. Hoe was het gevoel bij jou in de onderbuik? Zo van, dit gaat de goede kant op, kan ik me voorstellen. Dat je dat dacht. Ja, zeker weten. Ik had het natuurlijk al heel vaak in de trainingen gezien, maar het is machtig mooi omdat op het moment dat het moet ook daadwerkelijk lukt. Dus, Oké, nou laten we zien naar het volgende stuk van de oefening. Hij heeft de combinatie waar iedereen van gedroomd had, die nog nooit iemand geturnd heeft in zijn leven. Anderhalve draai naar Ellegreep. Staat niet helemaal goed, maar hij vecht door. En hier ook halve draai. Komt de Gaylord 2. Ja, hij pakt hem. Hij kan doorgaan. Dat is beter als in Berlijn in dit voorjaar. Ja, dat vluchtelement gaat dan echt goed. Hans van Zetten is nog heel niet uit te schroeven en lyrisch. Maar toch, klopt het dat het hier al wat stroevig gaat? Of nog net? Nou, er was een element tussen die twee vluchtelementen en stal 3 Balco. Dat zei hij van, daar ging het even wat minder. Nou, toen zakte ik inderdaad even door de steun, maar daarna kwam dus een moeilijke combinatie die eigenlijk hartstikke mooi ran. Dus op zich, op dat moment dat het wel lukte, dan weten we oké, nou, ik ben nog steeds lekker bezig en nee, ik viel nog steeds goed. Ja. Nou goed, ja. En dan komt hij, hè? Dan komt het Yamawaki. element, ja. Nou, let maar zien, jongens. Dit is een sensationele oefening. Oh, dan valt hij op de rekstok. En een tussenzwaai. Wat is dat jammer. Wat is dat jammer. En nou moet hij doorgaan. Maar iedereen zit hier op het puntje van zijn stoel. Want wat hier plaatsgevonden heeft aan de rekstok, dat is ongelooflijk. En hij eindigt tot stand. Maar het was net een brug te ver en hij weet dat. Ja, Epke, waar ging het mis? Ja, bij de Yamawaki kwam ik in de rekstok, maar eigenlijk ging het element te ver al net zo goed. Dat was een disselijk hele draai. En ik zie het eigenlijk wat de 4 hoe de handstand. En op zich kan het wel oplossen. Alleen ja, ik schat het, ik word verkeerd in. De timing om de Yamawaki in te zetten. Ja, eigenlijk wat te vroeg, werd er ik te vol om me heen gegaan. En ik probeerde het nog te compenseren, terug extra hut. Een set mij te jaan aan de stok. Maar op het eind van de oefening, herstelde de kracht en verder. Dat is als hem los doet, dan is genoeg kracht en de kerst makkelijk compenseren. Maar dat lukte op dat moment niet meer. En toen weer het toe. Ja. Daniel, wat dacht jij bij de Yamawaki? Doet Epke dus met de voeten de rekstok raakte? ik kon niet kijken even. Je kon niet kijken? Hij doet drie moeilijke combinaties en dit was wel de laatste waarvan ik had gedacht dat het fout zou gaan. Maar kennelijk kan dat. Ja. Maar op dat moment, de moed zonk je even in de schoenen? Ja, het is natuurlijk ongelooflijk balen als je de 2 moeilijkste combinaties goed doorkomt en dan bij de derde fout gaat. Ja. Was het misschien de focus te veel op de combinatie, de Cassina en de Koolman? Dat je zoiets had van, dat moet goed gaan en dan gaat het mis bij een element dat eigenlijk al jarenlang goed gaat? Nou, misschien bij Epke zelf de focus, maar in de trainingen lag de focus duidelijk op alle 3 de combinaties. Dus daar zal het niet aan gelegen hebben, nee. Nee, Epke, heb ik een punt? Misschien de focus te vol op de combinatie, de Cassina en de Koolman, omdat dat op het eerste eeg het moeilijkste element is. Dat daar misschien te vol de focus op ziet? Het is zoals Sis al tijdens de podiumtraining heb ik deze oefening gedaan. En toen kreeg ik te jaren dat de Yamawaki, mis me ging die weer te gehoekt en wilde hij net teld. En dan gaat mijn uitgangswaarde 14 omleeg. Dus ik ben juist heel gefocust van oké, let op dat ze hem hut inzet en gestrekt door heen is. Zodat je wel telt. Dus ik ben eigenlijk door die training eigenlijk
hier juist helemaal niet van, oké, nou is het clear. Nee, nou juist scherp bloeien en zorgen dat die makkelijk gestekt is. En de shots is ik van, dat ik dat nou, ik bewust die stacking erin ding alleen, omdat ik net goed zie, kwam ik dan X in de stok aan. En als inderdaad de hoek in medisch ding, dan hier is de kijk hoe hinnen kunnen wippen. Die is misschien het val, maar goed, dan hier is die... Maar dan is dus wel maar in hollen met wanden van oké, het moet meer... Ja, nou, ik wist omdat het op de eind van de oefening is, want hij is dus net heel veel kracht meer. Dus dan moet het echt goed rennen en dan moet de timing ook goed wezen. En dus ik weer juist, zie ik dat nog als een lietse drempel waar ik nog goed in moet. Ja. Eigenlijk, op het moment dat ik eigenlijk denk van, het is goed lukt, dat is na die Yamawaki. Dan moet ik nog 1 draaimaatje en de afsprong. En dan heeft het inderdaad vaak wel het gevoel van het is al gelukt en nou zorg dat het outtrekken beperkt bloedt. Maar dan is het helemaal vanuit dat er nog een fout kan komen. Nee. En dit is ook heel Yamawaki, dat is inderdaad wel een moeilijke combinatie, maar goed. En dan bij die afsprong, dan is er het besef van dit is net genoeg. En dan was het dus verder. En dan is het een enorme domper. En dan zou je niet correct van, het gaat eigenlijk opvallend goed met mij. Ja. Maar hoe doet je dat? Leer me dat. Hoe doet je dat? Ja goed, ik doe het net bewust. Het is gewoon eigenlijk een automatisch proces bij mij. Ik denk dat ik zo ingesteld ben. Maar goed, de dingen, hoe ze het mij omgeeft is wel van... Dat ze gewoon accepteert dat is het eerste. Dat ze accepteert dat het is gebeurd. En dat is dan... vooruitjes, wat nou? Als ik geen kans meer hier op de Olympische Spelen en terug meer kan, dan hier ik wel vast langer van baald. Maar is dat de leefde van de turnsport of ben je ook gewoon vreselijk competitief ingesteld? Ik denk dat het meer inderdaad dat ik gewoon een doel was halen, dus Olympische Spelen. En dat die wijs zit nog in. En dat kan wel waarom Louis zijn, maar daar wist net beter van. Dan moest ik gewoon nou zo snel mogelijk fruit zijn. En elke 10 minuten die er is. En dan best. Maar dat is vreselijk knap, lijkt het mij. Ik bedoel, is het dan echt nou heel en dol voortzetten? Of speelt het misschien toch nog een beetje in de achterhollen van... Denk je dan nog wel eens zo'n pot verdikken die aan mijn waakje heen? Ja, dat krijg. En zo krijgt weg. Ja, nee, natuurlijk als ze weer night things en als het weer shots dan baas er wel van. Maar dan nog, ik heb ook gewoon zin om te trainen en dat is denk ik heel belangrijk. Het is net, ik zag het, er komen van me net als iets heel vervelends. Ik zag het als een nieuwe uitdaging. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Als ik weer zin heb om te trainen en om elke dag alles goed te houden. Ja, echt plezier hebben onder plezier in de sport. Ja. Daniel, is dat nou uniek? Of is dat eigenlijk een vereiste voor een turner? Zo snel dingen achter je kunnen laten? Of is Epke daar eigenlijk wel redelijk uniek in? Kan je dat aangeven? Epke is daar sowieso heel sterk in, ja. Maar er zijn heel veel sporters die steeds weer de motivatie vinden na vele teleurstellingen. Want we hebben natuurlijk veel te maken met net wel of net niet een team halen. Of met blessures en zo. De meeste jongens die vinden toch vrij snel een plezier in de sport weer terug. Ja. Nou, ik vind het heel knap. Alex meer over te volgen in route richting, want het de Olympische Spelen nog altijd net uit de holle zetten zelfs. Maar er waren nog volle meer op Sportmat de Oude Wieken. De wedstrijd dat de Oude Wieken eens alleen nog maar op praat is die tussen Sportclub Heerenveen en Harkemasse Boys. Bussen vol, maar werkelijk duizenden supporters gaan vanuit de Harkema richting Abelenstra Stadion voor die Frieske bekerkrijger. Trainer Wiebe Rodenhuis is hem ervan bewust dat zijn ploeg de underdog is, maar toch wil hij maar één ding. En dat is... winnen. Heel simpel. De basketballers van Ares hebben wel een idee hoe het Wiep dat van elkaar krijgen in. Ja, je moet gewoon agressief zijn. En ik, reedrietcoach Jillet Anema, had nog wel een tip van zijn collega. Meeste wijs in de bek! En dat ben uitspraken dat de supporters van de boys wat mij kennen. Harkema heen valt in met de sporten. Coach Ron Jans is er in het voor dan ik net gereisd op. Ik heb de hele nacht wakker gelegen. Mijn voorzitter Pieter Spinder thuis bij mem op een bank redden de Harakieten het net op in Sportclub Heerenveen. Cambuur wint van Os, de volleybalsters van Snits winnen van Dwingelo, de marathonrieders van de BAM winnen werkelijk oerol werd ze onder start verschijnen, maar dat slag het de matadoren van Harkema net om te stunten. Heerenveen wint, maar saai zien. Ah, wat vertekend. Maar ja, clear. Coach Jillet Anema had intussen een ekjet dat Harkema verleen het. En dat zint hem net. Ja, Epke kan vanzelfs alsnog naar de Olympische Spelen. En dan maakt hij een plaats als meerkamper op het testevent in Londen.
Dan was de concurrentie omgaan mooi, misschien wel de beste meerkamper op dit moment van Nederland, Jeffrey Wammers. En dat betekent dus net alleen nog rek bregen, maar rek vlier, voltige en ringen. En ringen en vlier, daar zitten dan correct de crux, hè? Ja. Ja, ik in februari na dit WK ik op sprong getraind. Dus daar heb ik wel vertrouwen in dat ik dat snel kan oppakken. En voltige ding nou op het WK zelf al. Maar hoe lang is het in dat voor het laatst in de ringen hongen is? Ja, dat is heel lang lien. Omdat ik eigenlijk na de Olympische Spelen in 2008, na een lange schouderblessure, geprobeerd heb de make-up weer op te pakken. Dat is toen in dat jaar nog een keer lukt. Toen in 2009, toen dachten we, op een gegeven moment kreeg ik wel wat problemen. Dus toen dachten we, nou, pakken we eerst 4 tasstellen. En laten we ringen nog even achter u. En als die 4 goed gaat, dan pakken we ringen erbij. En dat is er nooit meer van komen. Dus volgens mij wie het in 2008 de laatste keer dat ik echt ringen heb getraind. En vanaf 2009 net meer. Nee. En hoe bouw je dat dan op, Daniel? Want ja, er komt straks een cruciaal test-event aan in januari. Dus dat is niet zo heel erg lang meer in Londen. En dan moet je dus nu weer een programma gaan maken voor Epke in de ringen, onder andere. Hoe bouw je dat op? Voor iemand die dat amper nog meer doet. Nou, je maakt een plan en dat geldt niet alleen voor ringen, voor alle toestellen. En dan samen met het begeleidingsteam van de Heerenveen wat om de turners heen hangt. Maar kan je aangeven, kan Epke bijvoorbeeld, kan je gelijk zeggen, doe maar een breedtehang? Hij is sterk? Nee, dat kan niet. Nee, deze week stond echt in het teken van alles even aanvoelen en kijken hoe het lichaam erop reageert. Maar wat kan wel en wat kan nu nog niet, zeg maar? Nou, vooral de krachtelementen in de ringen, dat kost gewoon wat tijd om dat weer op te bouwen. Maar het zwaaien gaat bijzonder goed. De zwaaielementen? De zwaaielementen gaan bijzonder goed, dus dat gaan we zeker uitbuiten. En dan ga ik er vooralsnog vanuit dat hij ook op tijd sterk genoeg is. Ja, maar kan het fysiek ook? Want Epke heeft natuurlijk last van zijn schouder. Ja, dat tot nu toe wel. Oké. Ja, en dat is dus de schouder, maar hij heeft ook nog een blessure onder de knibbel, hè? Ja. Dat maakt het misschien nog wel meer zwaar genoeg. In principe wel. Omdat ik nou er achter ben kwam deze week dat het ringen zwaaien pik ik heel snel op. Dus daar hoef ik net zo volle tijd in te steken als ik dacht. Dus dat is minder belastend voor mijn schouder. Dit weer trouwens van de midje, hè? Hier in de ringen. Ja, dat doet me goed. Maar dat is tevreden hoor. Ja, zeker. Ja, als ik zeg nou hoe de progressie is, dan ik pak eigenlijk alle elementen die ik probeer, die pak ik zo weer op. Maar vloer is inderdaad nog even, dat is lange lint. En de vlier is nog lange lint als lange, hoe zei het, lange lint dat ik fit genoeg ben, zeg maar. Want voor ringen ben ik al een tijdje, de schouder gaat al een hele tijd goed. Maar de belasting van bregen, rekstok en voltige. Maar die knibbel die zit al een tijdje. Dus daarom heb ik het springen al een 10 net kan het wel een 30 terug. Maar ja, aan zo'n vlier, dat ben je alleen nog maar sprongen, salto's, flikvlakken. Dat komt nog behoorlijk op een knibbelzongen. Ja, klopt. Maar ik heb deze week meteen even een onderzoekding, een MRI-scan hebben gehad om toch te zien wat veroorzaakt dan die klachten. Nou, er wie niks op de scan, dus dat wie heel geruststellend. En daarom heb ik er ook wel vertrouwen in dat ik, als ik het langzaam bloed opbouw en dat die sprongkracht, want daar gaat het uiteindelijk om, dat die sprongkracht weer waarom komt. En dan wordt automatisch de belasting op de knibbel zelf weer minder. Dus ik moet ook wel zorgen dat ik net te gehaast ga. Maar als ik deze week heb ik al vrij volle sprong en geen opvallende reacties aan de. Dus ik heb op dit moment nog wel een goed gevoel. Ja. Stel je voor, hè? Ik wil net doemdenken. Maar stel je voor, de Master de beste meerkamper weer. Stel je voor, het slag het net. Ja. En dan ga je net naar de Olympische Spelen. Wat dan? Nou, dan is het dat hier in ieder geval geen groot toernooi als een WK of een Olympische Spelen voor mij. Dus het eerstvolgende wat er dan staat is het EK. Dat zal rond april wezen. Dus maar je is dan terug? Ja, sowieso. Ik heb natuurlijk een studie die ik ernaast volg. Dus ik in die lange periode dat ik waar ik toch hinder moet komen dan, ken ik wat meer de focus daarop lissen. En kan ik dat goed combineren. En zodra de interessante wedstrijden weer komen, dan kan ik wel wat meer de focus op het turnen lissen. Dus eigenlijk mijn studie is wat dat betreft ik wel fijn dat ik dan iets oors erbij heb. Oors is inderdaad een heel lang god. Dat is mijn zwartje. En maar dan gaat het wel weer voor de Olympische Spelen in Brazilië? Nou ja, goed, ik ga dan op dat moment net met 10 derde aan het denken, want dat is ook fjouwer en heel hier is het. Sporters denken toch altijd in blokken van fjouwer hier? Ik net, want als ik dat soort wanden zoek, eerst hier op mijn kont zitten en dan pas trainen, dan staat de rest natuurlijk net. Want omdat het SAF 4 vet is, dan denk je, nou, dat komt wel.
Dus ik zal eerder inderdaad korte termijn doelen stellen. En zien dat ik inderdaad het wereldkampioenschap is om iets wat te trekken. Nou, ik ga dan voor een gouden medaille, die is dan het herstellen. Of voor Bregen, probeer een oefening uit te breiden. In deze jaren probeer de aansluiting bij de wereldtop te houden. En Maar dan... kist het fysiek zo lang volhouden, denk je? Want ja, Nou, en hij krijgt de blessure aan de knibbel en de schouder. Ja. Is dat dan fysiek? Nou, dat wist net, dat is maar de vraag. Dus Dat dan- was geneeskunde, dat wist het misschien. Nee, dat wist net, dat is gewoon oudbatje. Maar daarom is het zonde om alleen maar naar die spelen te gaan. Want stel je voor dat het dan mislukt, dan is het pas helemaal zonde van de tijd. En ik wil ook gewoon genieten van de sport. En ik vind het hartstikke mooi om EK's en WK's te doen. Dus zolang ik dat ken, ben ik dankbaar. En als het uiteindelijk dan net me lukt en ik ken het naar de spelen, dan kan ik dat vast ook wel weer accepteren. Ja, wat zou dan nog reden wezen om te zeggen, ik hoorde mee op met Durjen, echt gewoon altijd, maar de schouder echt niet meer vol. Nou, als het inderdaad fysieke problemen of als die motivatie die ik nu heel sterk heb en heel erg nodig heb om inderdaad te trainen, als die minder wordt. Ja. Maar Ik ben eigenlijk vreselijk aan het doemdenken, of niet, Daniel? Behoorlijk, hè? Ja, hè? Dat moet ik helemaal niet zeggen natuurlijk. Nee. Nee, je moet altijd, want je houdt ook altijd, probeert ook altijd een beetje de fleur erin te houden en je zal nooit zeggen van als het niet lukt, wat dan? Jullie gaan er gewoon vol voor. Als het niet lukt, dat proberen we te voorkomen. Ja. Het is gewoon volle bak ervoor gaan. Hoe groot En, is de die volgende kans? Want weer ja, pakken. er moet dus een heel nieuw programma bedacht worden. Of ja, goed, misschien ook een paar bestaande elementen natuurlijk. Maar hoe groot is de kans dat Epke straks wint van Jeffrey en dat hij laat zien daar in Engeland bij de test-event dat hij de beste meerkamper is van Nederland? Nou, hij is het ooit geweest, dus het kan. De kans Maar dat was in kan 2000? ik op dit moment nog niet inschatten. 2006? Dat 2007? de laatste keer wie in 2000. Ja. Maar conclusie is, Epke gaat gewoon naar de Olympische Spelen. Dat proberen we zeker, ja. Nee, nou ben ik positief en dan moet jij ook gewoon Oh, ja, zeggen. ja, sorry. Ja, toch? Ja, uiteraard. Epke gaat Naar de Olympische Spelen. van Londen. Hartstikke mooi. Dat ben je met Orines, toch? Zeker. Oké. Ja, in het publiek zit de flits van Volksgeerde. Wout, ja, er is een heel soort sport dit weekend. Ja. Maar waar moeten we dit weekend absoluut hinnen? Nou, ik zit nou tussen de vrouwen, maar snij je net. Tussen de man. Snij tussen de man. Ja, snij hebben we de sterkste man van Friesland in het WTC. Iliauwert. Ilauwert, Tiets Dobbybeurs. Begint om Jelve in. 12 sterke man van Friesland, die vecht om de titel. Ja. Om de titel. Regerend kampioen is nevens mij Jan Wagenaar. Jan Wagenaar, ja zeker. De grootste kans hebben natuurlijk. Ja, de grote favoriet Ja, de voor grote dit, favoriet. om dit evenement te winnen. 4 was de grote favoriet. Want concurrentie kunnen krijgen van Lausma, denk ik. hè? Arno Lausma, Kelvin de Ruiter, Jonge Langhorst, Jitse Kramer. Ik ben al die man die alles op sterkste man van Nederland niveau mooi doen. Dus die kom ik een heel eind. Nou bist je in het vrienden ook een paar keer Nederlands kampioen West, hè? Ik dacht jouw keer. Fries kampioen, ja. Ja, Fries kampioen, sorry. Ja, jouw keer. Ja, klopt. Jan Wagenaar nou ook voor de 4e keer. Ja. Dus hij kan nou hoe hij hinnen zit. Maar als hij nou Fries kampioen wordt hij voor de 5e keer Fries kampioen. Ja, dat is helaas al zo. Ja, Dat ja, was ja, zeer? ja, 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 Ja? ja, ja. Dus ik reken niet op dat die jongere jongens het met heel dreig maatje natuurlijk. Dan, want, Ja, want dan gaat die naam uit de boeken natuurlijk. ja, juist. Dat is de andere kant weg. Maar hij is verschrikkelijk sterk. Dus ja. Welke onderdelen moeten zal je het van? Nou, het bekende vrachtautodoeken hebben we natuurlijk altijd BM-stamtillen. Grote trekkerbaan over de kop gooien. Deadlift. Daar sprutsen we het van 350 kilo. Wat een soort gewicht is, wat je optillen moest. En de Hercules zal tussen 2 auto's in staan. Dus 4 hele beste onderdelen. Oké. En dan met een lichaam. Dat we het lichaam alle spiergroepen we testen. Dat is best mijn sterkste man. Dus voeten, schouders. Dus als het maar een lietse blessure hebt, dan best je de sterkste man wereld. Precies. Best ik fit. Snijn dus, FK, sterke man, sterkste man van Iliauwert. Friesland. Hoe let ook alweer? Jelvien begint Anneke Douwman met Fries Volkslied en dan gaat het om. En dan gaat het on. Oké. Nou, en natuurlijk Manje Ekke een verslag in Boppenslag. Ja, Epke, dat is ik sterk. Hoeveel kilo is het tillen? Nou, ik kom net in de buurt, hè? Nee, Nee. 350. Nee. Je vraagt gewoon. Nee, zeker niet. Oké, nou heren, tierentak voor je komst naar de studio, Daniel en Epke. Ontzag je dit Boppenslag Café, Manje meer sport. Dan onder andere een verslag van de wedstrijd Sparta-Cambuur, amateurvoetbal, Drachtster Boys in ONS, het Fries kampioenschap Sterke Man van Zels en de avonturen van het hinder van de sportredactie, Dirk Buitenzorg. Dat alweer Manje, waar weet ontaan, hoe dan ik nog een hele gezellige jong. Dag. Bedankt. Top, bedankt.